Ja, jazz. Jazz, ja, het is Slim Jazzdag, Slimme Stichting Limburg Geïmproviseerde Muziek. Dat is een stichting die door heel Limburg de jazz eigenlijk een beetje beïnvloedt, maar ook een beetje pusht. Waarom jazz? Ja, ik was eigenlijk op zoek naar gewoon bandjes. Ja, en dan ga je gewoon ook uiteindelijk zoeken naar plekken waar je kan spelen. En toen kwam dit. Ja, dat is gewoon leuk om daar te spelen dan. Wat is je muzikale droom? Geen idee. Ik denk nu, als ik nu zou moeten kiezen, ergens gewoon op de wereld ergens een concert spelen voor heel veel mensen. Maar ja, dat weet ik nu nog niet zeker. Dus. Ja, ik ben zelf docent, dus ik heb zelf jonge leerlingen en het is gewoon geweldig als je jongens zo ziet spelen. Geweldig, ja. Het is een nieuwe generatie. Ja, het ging wel goed. We hadden geoefend, dus ja, ik ben wel blij met hoe het is geworden.